gaan verhuizen naar Curaçao. Nos tabay muda pa Corso. Wij komen uit Nederland, nos sta binnen voor die Hollanda. Mijn vrouw en ik hebben 2 kinderen. Amico mi casa tindosju. Wij willen een nieuw leven beginnen. Nos que comienza un vida novo. Hoy nos que comienza un vida novo. Het weer in Nederland is vaak koud. Ik klim aan naar Holland, dat hobby frio. Op Curaçao is het altijd warm. Na Corso ta sempre caliente. Wij houden van zon en zee. Nos stima solo y la man. Wij zoeken een huis om te huren. Nos ta busca un casa pa huur. Is het makkelijk om hier een huis te vinden? Ta fácil pa hanya un casa aquí. Wij willen in een rustige wijk wonen. Nos que viva en un barrio tranquil. Hey. Nos que viva en un barrio tranquil. Hoe is het leven in Curaçao? Con que vida na Corso. Wij moeten ook werk vinden. Nos meester hanya trabaho tambe. Mijn zoon zoekt werk in de bouw. Miu homberta busca trabajo de construction. Hoe duur is het leven daar? Quanto eta costa pa bibainan? Wij willen de taal leren. Nos que signa elinga. Papiaments klinkt mooi. Papiament doet dat zona dushi. Kun je ons helpen met oefenen? Por jura nos practica. Wij willen met de buren praten. Nos que papia cue bisianan. Wij willen meer over de cultuur leren. Nos que signa más die cultura. Dit is een grote stap voor ons gezin. Es eita un paso grande pa nos familia.